De laatste single die kwam ergens in beeld te lopen met de Hopman. Maar jullie waren die Hopmannen, toch? Ja, wij waren de hopmannen, maar we hadden een Akela, daar ging het eigenlijk om. Ja. Er was een liedje daar waar deze Akela in kon. Nou, dat is geluk. Die volgende Akela, ja, die moeten we nog even zoeken en daar dan een liedje bij schrijven. Met een beetje geluk. Met een beetje geluk, maar dan hebben we eerst een ander plaatje, want dan zoeken we dat geluk en dan vinden we die Akela wel weer. Mag ook een keer een mannelijke Akela zijn wat mij betreft, hoor. Ja, wat hem betreft wel. Wij hebben er een ander idee bij. Nee. Ja, of het moet lekker blond met grote tieten. Nee. Voor een man? Nee. Een man met grote tieten. Zonder, gewoon zeg maar een vrouw met een beetje zware stem. Je praat weer onzin, Aar. Ik ken niet. De nieuwe single. Ja, we hebben een prachtsingle gemaakt die speciaal het voorjaar mot inluiden. En dat heet Als je het geluk zoekt. En het gaat over het feit dat je kan wel heel groots dromen en hele grote wensen hebben. Maar het gaat eigenlijk niet om wat je wenst. Het gaat om wat je hebt. En daar moet je eens goed naar kijken. Je mag wel blijven dromen, dat mag wel. Tuurlijk wel. Maar je moet dan niet vergeten dat je af en toe eens even om je heen moet kijken. Gewoon van wat heb ik nou eigenlijk? En wat maakt mij nou daadwerkelijk echt gelukkig? Toch? Het is heel filosofisch. Het feel-good gevoel van deze plaat is wat groter dan de andere en hij is wat serieuzer, dat klopt wel. Ja, Maar dat wel. Zo'n Wannabies plaat. Echt. Ja. En het gaat met name om die positiviteit die we natuurlijk in alle plaatjes stoppen. En die vind je hier ook weer in terug. En dat hebben we ook keihard nodig, hebben wij het idee. Hè? Als je naar het journaal kijkt of als je de krant leest of zo eens om je heen luistert. Het is heel veel ellende. En aan het eind van de maand kijk je eens op je bankrekening. Nou, daar zie je ook heel veel ellende. Dus het gaat er eigenlijk om dat je het kleine geluk is wat dichter bij jezelf zoekt. En als je ervoor open staat, dan vind je het vanzelf. En het punt is dat je kijkt vaak te ver, maar het geluk ligt aan je voeten. Maar dan kijk je eroverheen. Moet je Bij doen. wijze van spreken. Bij wijze Ik zie van- ineens naar je voeten kijken natuurlijk. Mooie schoenen trouwens, kijk eens. Zo.